2020, dat is net zo voor die lockdown. Hij was in februari maand. Toen had ik verplaatst naar baie goede vriend van mij. En ook mijn inspiratie bijgezet. Toen kreeg ik een idee, omdat ik een schrijfbedrijf is. Ik was een freelance journalist voor een bekende courant. Maar ik schrijf nog veel fictie. En toen nader ik om. Ik zei voor hem, plaats naar. Ik hou van die idee, jouw karakter hou ik van. Karakter wat van die plaats afkomt. Hij kan niet Engels praten, hij sukkel een beetje. En hij sukkel om aan te passen in die kamer. Kom, ik schrijf veel filmscript. Dan maak ons een movie. Ons brengt alle humor in die film. En hij zei, ja, go ahead, maar op één voorwaarde. Ik zoek jou ook als een karakter in die movie. Hoe zei ik, wat is een karakter? Ik is nog op de social networks. Ik is op Facebook als Salmon Smith. Dan skip ons voor jouw karakter. Die naam. Dan ons gewoon, wie gaan Boeta Salis wees? Wat gaat hij wees? Wat gaat hij doen? Kom plaats naar wie met die idee. Nee, hij moet simpel wees. Hij moet een funny karakter, hij moet excentriek wees, zoals een Mr. Bean karakter. Hij moet die wereld verstaan op zijn eigen weird manier. Die Vermaak en Praat podcast.